Alina hoot de golden slutel in haar trillende, handen terwijl duizenden ogen, haar vanuit de valazal aan staren. Zij weet dat dit moment niet alleen haar leven zal veranderen, maar dat van alle kinderen die nooit een stem hebben gehad, en het begon allemaal met een verlaten knuffelpop in een kringloopwinkel, 6 maanden geleden. De herfst kleurt de straten van Bloemendaal in golden tinten wanneer Elena Jansen voor het eerst de beslagen glazen deur van tweede kans, de kleine kringloopwinkel, opent waar ze een bijbaantje heeft gevonden. Op 23-jarige leeftijd, net afgestudeerd in pedagogiek aan een hogeschool, waarvoor ze jarenlang heeft moeten sparen en offers heeft gebracht, heeft ze elke extra cent nodig, terwijl ze op zoek is naar een baan als leerkracht. Haar ouders, immigranten die 's nachts kantoren schoonmaken, hebben elke cent van hun spaargeld in de opleiding van hun dochter geïnvesteerd. De winkel ruikt naar oude boeken en lavendel, een geur die Elena zal leren associëren met verborgen mogelijkheden. Margreet de Vries, de 60-jarige eigenaresse met altijd keurig opgestoken, grijs haar, ontvangt haar met een voorzichtige glimlach. Margreet heeft tweede kans opgericht nadat ze haar baan bij een groot bedrijf verloor, haar frustratie omzettend in een doel door vergeten voorwerpen in nieuw leven te geven. Het gaat niet alleen om het verkopen van gebruikte spullen, legt Margreet uit op die eerste dag, terwijl zij een plank met kinderboeken rechtzet. Het gaat erom te geloven dat alles en iedereen een tweede kans verdient, inclusief de mensen die hier binnenkomen, op zoek naar meer dan alleen een goedkoop object. Elena knikt, maar begrijpt nog niet helemaal wat die woorden betekenen. Dat zal veranderen wanneer ze de pop ontdekt. Het is een regenachtige donderdag in november, wanneer Elena haar vindt, begraven in een doos met gedoneerde spullen, die net binnengekomen is. De knuffelpop heeft warrig bruinwollen haar, een verbleekte blauwe jurk en een gedeeltelijk losgeraakte arm. Maar het zijn die ogen die de aandacht trekken, 2 blauwe knoopjes, zo liefdevol geborduurd, dat zij een ziel lijken te bevatten. Een klein vergeeld papiertje zit om haar pols gebonden. Voor Sarah, met liefde, mama. Wie heeft dit gedoneerd? Vraagt Elena, de pop met onverklaarbare tederheid vasthoudend. Margreet kijkt in de doos. Van een gezin van de Lindenlaan. Mevrouw Davidson. Ze zei dat ze naar een verzorgingshuis verhuisde en niet alles mee kon nemen. Elena voelt een knellend gevoel in haar hart. De Lindenlaan staat bekend om zijn grote, elegante huizen, maar ook om de verhalen van gezinnen die uit elkaar zijn gevallen door de onophoudelijke jacht op professioneel succes. De pop is niet zomaar een achtergelaten speeltje. Het is een symbool van een kindertijd die iemand achter zich heeft gelaten. Mag ik proberen meer over deze Sarah te weten te komen? Vraagt Elena. Margreet fronst haar wenkbrauwen, maar er zit instemming in haar ogen. Als je denkt dat je dat moet doen. In de weken die volgen, verandert Elena's onderzoek in een persoonlijke missie. Ze ontdekt dat Sarah Davidson nu 15 jaar oud is en haar kindertijd heeft doorgebracht met oppassen, terwijl haar ouders een vastgoed-imperium opbouwden. De pop was een cadeau van haar oma van moederskant, een eenvoudige vrouw die stierf toen Sarah 8 jaar oud was. Elena weet dat ze de pop gewoon in de verkoop moet doen, maar is iets dat haar tegenhoudt. Tijdens haar pauzes op het werk naait ze aan de pop, wast ze haar jurk en kampt ze haar wollen haar. Margreet kijkt stilletjes toe. Ze herkent in de jonge medewerkster een goedheid die de wereld heeft proberen te verminderen, maar niet heeft kunnen uitdoven. Het antwoord komt wanneer Elena eindelijk de moed verzamelt om het huis van de Davidsons te bezoeken. De villa van rode bakstenen lijkt te imposant om echte geluk te bevatten. De heer Davidson doet open, een lange man in een perfect pak, zelfs op zaterdagmiddag. Zijn ogen hebben dezelfde blauwe tint als die van zijn dochter, maar ze dragen een kilte die Elena meteen herkent. Wat wilt u? Vraagt hij,
zonder enige beleefdheid. Elena laat de pop zien. Ik heb dit gevonden in een donatie en dacht dat Sarah het misschien leuk zou vinden om het terug te hebben. Het gezicht van de heer Davidson verhardt. Sarah speelt al jaren geen poppen meer. Ze heeft belangrijkere dingen waar ze zich zorgen over moet maken. De voorbereidingen voor prestigieuze universiteiten laten geen tijd voor kinderlijke sentimentaliteit. Maar het betekende iets speciaals. Luister, Meisje, onderbreekt hij, zijn stem vol minachting. Ik weet niet wie u denkt te zijn, maar ik heb geen kringloopwinkelverkoopster nodig die mij advies geeft over hoe ik mijn dochter moet opvoeden. Sarah heeft een schitterende toekomst voor zich. Ze hoeft niet teruggetrokken te worden naar een verleden dat haar niet langer dient. Elena voelt de blos op haar wangen stijgen, maar houdt haar stem kalm. Met alle respect, meneer, deze pop is met liefde gemaakt. Het etiket zegt dat het een cadeau was van haar moeder. Haar moeder is dood, zegt hij brutaal. En mijn dochter heeft geleerd dat de echte wereld geen ruimte heeft voor fantasie. Nu, als u het mij niet kwalijk neemt, moet ik een belangrijk telefoontje plegen. De deur klapt hard dicht, maar Elena beweegt zich niet meteen. Door het raam op de tweede verdieping ziet ze een silhouet, een mager meisje met blond haar dat haar observeert. Voor een moment kijken ze elkaar aan, en Elena ziet iets dat haar de rest van de middag achtervolgt. Herkenning, verlangen en diepe droefheid, die te groot is voor iemand zo jong. Terug in de winkel kan Elena zich niet concentreren. Margaret merkt haar onrust op en luistert tijdens een theepauze naar het hele verhaal. Je hebt gedaan wat je kon, zegt Margaret vriendelijk. Sommige mensen bouwen muren zo hoog dat ze er zelf niet meer overheen kunnen kijken. Maar Sarah, ze zag de pop, ik weet dat ze zich herinnerde. Margaret zwijgt een lange tijd, roerend in haar thee. Elena, ken je het verhaal van de zaaier? Elena schudt haar hoofd. Een man liep door dorre velden, zaadjes strooiend. Mensen lachten hem uit, zeiden dat er niets zou groeien in die harde grond. Maar hij ging door dag na dag, want hij wist dat sommige zaadjes tijd, geduld en de juiste omstandigheden nodig hebben om te ontkiemen. Soms is goedheid zo, we zien de resultaten niet meteen, maar dat betekent niet dat ze er niet komen. Die avond nam Elena de pop mee naar huis. In haar kleine appartement, omringd door de pedagogieboeken die ze had gestudeerd, en de dromen om ooit het verschil te maken. In het leven van kinderen nam ze een beslissing die alles zou veranderen. Als ze de pop niet direct aan Sarah kon teruggeven, zou ze een manier vinden om de magie van de kindertijd terug te geven aan andere kinderen, die ook te snel volwassen waren geworden. De volgende maanden begon Elena bezoeken te brengen aan opvangcentra, kinderziekenhuizen en buurthuizen in de armste wijken van de stad. Ze nam niet alleen Sarah's pop mee, maar ook andere poppen die ze in de winkel vond of die ze zelf 's avonds naaide. Ze vertelde verhalen, organiseerde knutselactiviteiten en belangrijker nog, ze luisterde. Ze luisterde naar meisjes zoals Roos, 10 jaar oud, die voor haar jongere broertjes en zusjes zorgde, terwijl haar moeder 3 banen had, naar Jamie, 8 jaar oud, die was gestopt met praten nadat haar ouders waren gescheiden, naar Aisha, 12 jaar oud, die documenten vertaalde voor haar immigrantenfamilie, terwijl ze eigenlijk had moeten spelen. Bij elk bezoek droeg Elena Sarah's pop bij zich, nu volledig gerestaureerd. De kinderen waren gefascineerd door haar verhaal, een pop die haar eigenaresse had verloren, en nu de wereld rondreisde op zoek naar andere kinderen om lief te hebben. Elena creëerde een speciaal ritueel. Elk kind mocht de pop vasthouden, in stille wens doen en hem dan doorgeven aan de volgende. Het was simpel, maar diepgaand krachtig. Margaret observeerde Elena's transformatie met steeds groeiende bewondering. De jonge vrouw die in de winkel was gekomen
op zoek naar een tijdelijke baan, was iets kostbaarders aan het worden. In brug tussen verschillende werelden, in herinnering dat mededogen nog steeds bestond. Je doet iets moois, zei Margaret op een decembermiddag, terwijl Elina een nieuwe doos met poppen klaarmaakte om naar het kinderziekenhuis te brengen. Maar pas op dat je jezelf niet verliest in het lijden van anderen. Jouw licht is te belangrijk om te worden gedoofd. Elina glimlachte, maar Margaret zag de uitputting in haar ogen. De jonge vrouw werkte overdag in de winkel, bracht 's middags haar bezoeken en naaide 's avonds poppen. Haar ouders maakten zich zorgen en vroegen wanneer ze een echte baan in het onderwijs zou zoeken. Het antwoord kwam uit onverwachte hoek. Dr. Amanda Torres, directrice van buurthuis Hoop, had de impact van Elina's bezoeken waargenomen. De kinderen spraken nog weken na elk bezoek over het popmeisje. Sommigen die waren gestopt met deelname aan de activiteiten van het buurthuis, kwamen alleen maar terug, omdat ze wisten dat Elina er zou zijn. We moeten praten, zei Dr. Torres op een koude januarimorgen, verschijnend in tweede kans. Ze was een vrouw in de 40, met grijze streepjes in haar zwarte haar en ogen die veel lijden hadden gezien, maar de hoop niet hadden verloren. Elina ontving haar nerveus, afvragend of ze iets verkeerd had gedaan tijdens haar bezoeken aan het buurthuis. Rustig maar, zei Dr. Torres, terwijl ze een kop thee van Margaret aannam. Ik ben hier om een voorstel te doen. We hebben een federale subsidie om een coördinator voor kinderprogramma's aan te stellen. Het is een nieuwe functie, specifiek gericht op kinderen die te maken hebben met trauma of moeilijke gezinssituaties. Als ik aan de juiste persoon voor deze functie denk, zie ik alleen maar jou. Elina morste bijna haar eigen kopje. Maar ik ben nog geen jaar afgestudeerd. Ik heb geen formele ervaring. Dr. Torres lachte. Elina, in 6 maanden heb je meer voor de kinderen in deze gemeenschap gedaan dan veel professionals in jaren doen. Je hebt iets wat je niet op de universiteit kunt leren. Je ziet elk kind als een compleet mens, niet als een probleem dat moet worden opgelost. Elina keek naar Margaret, die trots glimlachte. Er is een presentatie die ik volgende week moet geven aan de gemeenteraad, vervolgde Dr. Torres. Om de continuïteit van de financiering te garanderen, moet ik de impact van onze programma's laten zien. Ik zou willen dat je over je werk met de poppen zou vertellen. Er zijn een paar leden van de raad die eraan herinnerd moeten worden waarom programma's zoals de onze essentieel zijn. Elina voelde haar maag samentrekken. Openbaar spreken was nooit haar sterkste punt geweest, zeker niet voor gezagsdragers. Ik weet niet of Elina Margaret's stem was zacht maar vastberaden. Je hebt maandenlang de kinderen een stem gegeven. Nu is het tijd om je eigen stem voor hen te gebruiken. De week die volgde verliep in een waas van nervositeit en voorbereiding. Elina schreef en herschreef haar toespraak tientallen keer. Margaret hielp haar een geschikte outfit uit te kiezen, in eenvoudige blauwe jurk die perfect paste bij Sarah's pop, die Elina besloot mee te nemen als symbool. De avond voor de presentatie bezocht Elina al die plekken waar ze de afgelopen maanden had gewerkt. In het opvangcentrum omarmde Roos haar stevig. Je gaat voor de jongens spreken die niet voor zichzelf kunnen spreken, hè? In het ziekenhuis tekende Jamie, die na maanden van stilte weer kon praten, een pop voor haar om mee te nemen naar de vergadering. In het buurthuis maakten Meisje en haar vriendinnen een kaart met boodschappen in 3 verschillende talen. Ze geloven in je, zei Dr. Torres, toen Elina
die avond bij het buurthuis aankwam, met alle cadeautjes van de kinderen. Nu moet je in jezelf geloven. De ochtend van de presentatie brak grijs en koud aan. De raadzaal van het stadhuis, met zijn donkere houten panelen en plechtige portretten van vroegere burgemeesters, intimideerde Elina. De leden van de raad arriveerden stipt om 9 uur, mannen en vrouwen in dure pakken, met leren portefeuilles en serieuze uitdrukkingen. Elina herkende mevrouw Davidson meteen. Zij bezette een van de centrale stoelen, haar houding recht en haar blik ongeduldig. Toen ze haar zag, fronste ze, duidelijk probeerde ze zich te herinneren waar ze haar van kende. Dr. Torres gaf een korte presentatie met cijfers, hoeveel kinderen het centrum hielp, welke programma's het aanbood en hoe de publieke gelden werden besteed. Daarna was het Elina's beurt. Met trillende benen naderde ze het kleine spreekgestoelte. Haar stem trilde in het begin, maar toen haar ogen Margaret in het publiek vonden, de vrouw die haar over tweede kansen had geleerd, voelde ze een bekende kracht in haar borst gooien. Mijn naam is Elina Jansen, begon ze, de pop van Roos vasthoudend, en ik ben hier om te spreken over de kracht van kleine magie. Ze vertelde over Roos, die ontdekte dat ze kind kon zijn, zelfs terwijl ze voor haar broertjes en zusjes zorgde. Over Jamie, die zijn stem weer had gevonden via een pop die hem zonder oordeel aanhoorde. Over Aisha, die inzag dat vertalen voor haar familie een superkracht was, geen last. Deze pop, zei Elina, hem optillend, zodat iedereen hem kon zien, werd gedoneerd. Iemand besloot dat hij geen waarde meer had, dat de kindertijd die hij vertegenwoordigde vergeten moest worden. Maar toen wij hem met liefde restaureerden en hem zijn doel teruggaven, troost en vreugde brengen, werd hij krachtiger dan tevoren. De bestuursleden luisterden zwijgend, sommigen maakten aantekeningen. De heer Davidson was gestopt met rommelen op zijn telefoon. De kinderen die wij helpen zijn niet anders dan deze pop, vervolgde Elina, haar stem voller wordend. Ze zijn in de steek gelaten door systemen die efficiëntie boven empathie stellen, meetbare resultaten boven echte verandering. Maar als we ze iets eenvoudigs aanbieden, aandacht, respect, de toestemming om kind te zijn, bloeien ze op manieren die geen enkel rapport kan kwantificeren. Elina pauzeerde, kijkend naar de heer Davidson. Een paar weken geleden ontmoette ik een 15-jarig meisje dat een heel speciale pop kwijt was. Haar vader zei dat ze die kinderlijke fantasieën wel was ontgooid en dat ze belangrijkere dingen had om zich zorgen over te maken. Maar ik zag in haar ogen dat ze zich de magie van die pop nog herinnerde. En ik vroeg me af, wat gebeurt er met een samenleving die haar kinderen zo snel dwingt volwassen te worden, dat ze vergeten hoe ze moeten dromen. De stilte in de zaal was bijna tastbaar. Elina haalde diep adem en vervolgde, ik vraag hier geen geld voor een programma. Ik vraag jullie om te geloven in een waarheid die wij al kennen, maar soms vergeten. Elk kind verdient het om zijn kindertijd beschermd en gevierd te worden. Zelfs de kinderen uit rijke gezinnen die schijnbaar alles hebben. Zelfs de kinderen in moeilijke situaties die hun onschuld lijken te hebben verloren. Vooral die, toen ze klaar was, bleef de zaal lange seconden stil. Daarna begonnen mensen één voor één te applaudisseren. Torres had tranen in haar ogen, Margaret straalde, maar het was de heer Davidson die Elina het nauwkeurigst observeerde. Hij applaudisseerde niet, maar hij leek ook niet boos. Zijn ogen waren gericht op de pop in haar handen,
en voor het eerst sinds Elina hem had ontmoet, leek hij kwetsbaar. De stemming was unaniem. De financiering zou niet alleen worden gehandhaafd, maar ook verhoogd. Elina zou worden aangenomen als coördinator van kinderprogramma's met de autonomie om het poppenproject uit te breiden naar het hele netwerk van buurthuizen in de stad. Toen de vergadering ten einde liep en de mensen begonnen te vertrekken, werd Elina verrast door een bekende stem. Even, het was de heer Davidson. Van dichtbij zag Elina dat zijn blauwe ogen vochtig waren. U herinnert zich mij, zei hij, geen vraag. Ja, hij keek naar de pop in haar handen. Roos, ze vraagt naar u. Sinds die dag, ze wil weten of u nog steeds, hij aarzelde, de pop van oma heeft. Elina voelde haar hart sneller kloppen. Ik heb hem, ze zou hem heel graag zien, hem weer zien. Hij pauzeerde, worstelend met zijn woorden. Ik denk dat ik wat fouten heb gemaakt door haar te beschermen tegen de wereld. Maar misschien heb ik haar ook beschermd tegen de goede dingen. Elina stak de pop naar hem uit, maar de heer Davidson schudde zijn hoofd. Niet hier. Roos ze zou persoonlijk moeten komen, als u het toestaat. Misschien kan ze uw project bezoeken, zien hoe u andere kinderen helpt. Ik denk dat ze dat leuk zou vinden. Ze is altijd welkom, zei Elina zachtjes. In de maanden die volgden, transformeerde Elina het poppenproject tot iets groters dan ze zich had voorgesteld. Met de steun van de gemeenteraad en een groeiend team van vrijwilligers creëerde ze ruimtes in elk buurthuis, waar kinderen niet alleen naar geplande activiteiten konden komen, maar gewoon om kind te zijn. Roos Davidson werd een van de meest toegewijde vrijwilligers. Aanvankelijk verlegen en aarzelend bloeide ze geleidelijk op toen ze het plezier ontdekte om verhalen te vertellen aan jongere kinderen. Haar pop, nu zorgvuldig gerestaureerd, werd de onofficiële ambassadeur van het programma, reizend van buurthuis naar buurthuis, de hoop en dromen van honderden kinderen met zich meedragend. De heer Davidson, tot ieders verrassing, inclusief die van hemzelf, werd ook een onverwachte voorstander van het programma. Zijn zakelijke kennis hielp Elina het project naar andere steden uit te breiden en zijn invloed opende deuren die gesloten zouden zijn gebleven. U hebt mijn dochter teruggegeven, zei hij tegen Elina op een najaarsmiddag, terwijl hij Roos zag spelen met een groep kinderen in het park bij het buurthuis. Ik was zo bang dat de wereld haar zou kwetsen, dat ik uiteindelijk zelf degene was die haar kwetste. Elina glimlachte, kijkend naar de pop die van hand tot hand ging tussen de kinderen. Soms hoeven wij alleen maar te herinneren dat kwetsbaar zijn geen zwakte is, het is moed. Margaret, die haar tijd nu verdeelde tussen de winkel en het poppenprogramma, naderde de twee met een kop warme chocolademelk voor Roos. Weet je, zei ze tegen Elina, toen ik je aantrok, dacht ik dat ik gewoon een jonge vrouw een kans gaf die werk nodig had. Ik had nooit gedacht dat ik een zaadje plantte dat zou groeien en onze hele gemeenschap zou veranderen. Elina lachte, denkend aan het verhaal van de zaaier dat Margaret maanden eerder had verteld. Ik denk dat wij allemaal zaadjes planten. Wij wisten het alleen nog niet. Die avond, tijdens de gemeentelijke prijzenuitreiking, stond Elina opnieuw op het podium. Deze keer was ze niet nerveus. Naast haar stonden Margaret, Dr. Torres, de heer Davidson en Roos. Maar wat haar het meest ontroerde, was het zien van tientallen kinderen in het publiek die aan het programma hadden deelgenomen. Sommigen hielpen nu andere kinderen als junior vrijwilligers.
Deze gouden sleutel, zei Elina, het net ontvangen prijs voor buitengewone gemeenschapsdiensten vasthoudend, behoort niet alleen aan mij. Hij behoort aan iedereen die geloofde dat kleine gebaren van vriendelijkheid buitengewone veranderingen kunnen creëren. Aan elk kind dat de moed had om opnieuw te dromen. Aan elke volwassene die zich herinnerde dat het beschermen van de kindertijd niet alleen gaat over het voorzien in basisbehoeften, maar over het voeden van het vermogen tot verwondering dat wij allemaal in ons dragen. Ze pauzeerde, kijkend naar de pop van Roos, nu in de handen van Meisje, die een van de enthousiaste helpers van het programma was geworden. Een verlaten pop in een kringloopwinkel leerde me dat niets dat ooit bemind is zijn waarde volledig verliest. Soms hebben wij alleen de juiste persoon op het juiste moment nodig om ons aan onze eigen magie te herinneren. Elina stapte van het podium en werd omhelst door een menigte van kleine en grote armen. Margaret had gelijk over het planten van zaadjes. Soms is alles wat wij hoeven te doen genoeg vertrouwen hebben om te blijven planten, zelfs wanneer de grond te dor lijkt om iets te laten groeien. Die avond, toen iedereen weg was en Elina door de stille straten naar huis liep, dacht ze na over de reis die haar daarheen had gebracht. Het begon met een simpele beslissing om waarde te zien waar anderen alleen afval zagen, om te geloven dat elk kind verdiende om zijn kindertijd gevierd en beschermd te worden. De herfst keerde terug naar Bloemendaal en Elina glimlachte toen ze de eerste gouden bladeren van de bomen zag vallen. In haar tas droeg ze brieven van kinderen uit de hele stad, kleurrijke tekeningen en verhalen over magische poppen die verschenen wanneer ze het meest nodig waren. Maar de brief die haar het meest raakte, lag zorgvuldig gevouwen in haar zak. Hij was van Roos, geschreven in een nog jeugdig, maar vastberaden handschrift. Lieve Elina, ik heb geleerd dat opgroeien niet betekent dat je de magie opgeeft. Het betekent ontdekken hoe je het met anderen kunt delen. Dank je wel dat je me hebt laten zien dat sterk zijn ook aardig zijn kan. Je vriendin voor altijd, Roos. Yves, oma zou je geweldig hebben gevonden. Elina hield de brief tegen haar borst en liep verder, wetende dat morgen nieuwe kinderen, nieuwe verhalen en nieuwe kansen zou brengen om zaadjes van vriendelijkheid te planten in een wereld die soms vergat hoe aardig te zijn voor zichzelf. De kleine knuffelpop had haar echte thuis gevonden, niet in de handen van één kind, maar in het hart van een hele gemeenschap die de waarde van de kindertijd, mededogen en een tweede kans had herontdekt, die iedereen verdient.